Na jarenlang actief Westenwezen in Oekraïne is het voor specialist in hulpverleningstransport, Videotrans op het Heerenveen, net langer mogelijk om het land in te komen. Net alleen omdat het te gevaarlijk is, maar ook omdat het toch de oorlogssituatie dreig is om de noodzakelijke papieren te regelen. En dat wils de help op dit stuit het nodig is. Ja, er is natuurlijk in die zin qua verlet van hulp niks verloren. En met name in het eerste van Oekraïne, daar is dat alleen maar slimmer worden. Ja. Daar wordt van alles kapot zitten. En daar hebben ze dus bijvoorbeeld wel verlet van ziekenhuisbedden, denk ik, op dit moment. Maar dacht het je hem dan net ergens zeer dat je hem daarna komen kan? Ik vind het wel jammer dat we op dit moment die mensen net helpen kunnen. Maar dan, los van het idealisme wat er is, blijven we toch reëel en zeggen van dat moest even net waan. Videotrans zit in het verleden ik actief West in Irak, Kosovo en Syrië. In de loodsen van het bedrijf staan benamen ziekenhuisbedden. Het gaat om arcade bedden uit West-Europa die een nieuwe bestemming krijgen in oorlog of rampgebieden. Wij hebben eigenlijk altijd 2 heel toer in het ziekenhuisbedden op varië. En die gaan de hele wereld door. Dus naar Oost-Europa, maar je eigen vrachtauto's. Maar ik naar Afrika, India, Zuid-Amerika en dan gaat het maar containers. Maar net alleen nog bedden worden vervierd. Ik hoor wordt dat neder is in begelijks vluchtelingenkampen of ziekenhuizen wordt toch Videotrans vervierd. Naar bestemmingen hoe de hele wereld. Maar kwarten hopen ze ik weer naar Oekraïne te kennen.